Goed, ik zei net al, ik ga verder met de aprilmoorden. De aprilmoorden was eigenlijk een soort neerslaan van een staking. Keihard, want de olie moest geproduceerd worden. Dus de Shell en de Britten en de Fransen en de Amerikanen en de leiding van Shell, en dat waren ook witte Nederlanders, die vonden het belangrijk dat de olie geproduceerd bleef worden voor de oorlog. En wie deed het zware werk? Dat waren vaak Chinese arbeiders. En die Chinese arbeiders wilden derecho igual, gelijke rechten, een veilige omgeving om te werken. Dat kregen ze niet. De staking werd keihard neergeslagen. En bij het neerslaan van de staking begon de politie ook wild om zich heen te schieten. En daarbij zijn 15 Chinese arbeiders omgekomen. Daar is nog steeds een heel groot nationaal monument van. Daar zie je een plaatje van. Ik heb er al een paar keer langs gereden toen ik in Curaçao reed. Ik vroeg me af wat het was. Monument Nationaal. Want bij het neerslaan van die staking zijn 15 Chinezen omgekomen. Die Chinezen zijn doodgeschoten en het is een beetje in het geheim gegaan, in de doofpot gestopt. Ze zijn anoniem begraven. Later is daar wel een nationaal monument voor gekomen. Ja, Monument Nationaal. Ja. Maar destijds, in die tijd zelf, is het gewoon een beetje in de doofpot gestopt. De 15 Chinezen zijn doodgeschoten. Andere Chinezen werden weer gedwongen aan het werk te gaan. En dat is eigenlijk verschrikkelijk dat dat toen gebeurd is. Ja, alles maar om olie te maken, uit de grond te halen voor de geallieerden. En de Chinezen kregen ook geen veiligere werkomstandigheden. Daarnaast heeft Curaçao ook een aantal helden. Mensen van Curaçao die in Nederland hele heldhaftige dingen hebben gedaan. En vaak is het ook helaas heel erg heftig met hen afgelopen. George Maduro, iemand die heel veel gedaan heeft voor het Nederlandse leger, bekend van de slag om de residentie. Dat staat ook als een van de begrippen in je boekje. Is echt heel gevochten, heldhaftig gevochten voor Nederland. Helaas wel in Dachau nazi-concentratiekamp geëindigd en daar gestorven aan het einde van de oorlog. Ja. Of Boy Écurie, deze meneer die in het Nederlandse verzet heeft gezeten. En ondanks het feit dat hij heel opviel als Curaçaoaan, daar hele heldhaftige dingen voor het verzet in Nederland heeft gedaan. Ja. En dus er waren ook mensen van Curaçao die hele heldhaftige dingen hebben gedaan. Wat zijn nou de gevolgen geweest op lange termijn, termino largo, voor de Tweede Wereldoorlog, van de Tweede Wereldoorlog in Curaçao? Ja? Nou, er kwamen de decemberredes van de Nederlandse koningin Wilhelmina. En koningin Wilhelmina beloofde Curaçao na de Tweede Wereldoorlog meer vrijheid voor zelfbestuur. Dus minder een kolonie die naar het moederland moest luisteren, maar meer dat Curaçao zelf dingen te zeggen kreeg. Er werden ook ronde tafelgesprekken gevoerd door Curaçaanse politici om te kijken hoe dat dan binnen het koninkrijk moest gebeuren. Hoe dan meer zelfstandigheid, hoe dan meer vrijheid binnen het koninkrijk, wat we nu eigenlijk hebben. En men kreeg door dat de afstand met Nederland heel groot was. En er werden voor het eerst ook op Curaçao politieke partijen opgericht. Het gebeurde allemaal als gevolg van WO2. De afstand groter werd en men doorkreeg van het kan niet meer kolonie-moederland zijn. Ja, de kolonies moeten ook voor zichzelf kunnen zorgen. Ja, maar hoe dan? Hoe dan meer vrijheid? Wat houdt die vrijheid dan in? Hoe dan zelfbestuur? Dat werd allemaal besproken in zogenaamde ronde tafelgesprekken. Tussen Nederland en de mensen uit de politiek van Curaçao. Ook was de Amerikaanse aanwezigheid een blijvertje, dat bleef. Dat zie je hier bijvoorbeeld aan Coca-Cola, heel duidelijk Amerikaans. Maar er kwamen ook heel veel Amerikaanse woorden in het Papiamento terecht. En de link, de connexion tussen Amerika en Curaçao wordt groter door de taal en de aanwezigheid van Amerikaanse bedrijven na de Tweede Wereldoorlog. Ook komt er, dankzij de Tweede Wereldoorlog, komt er voor het eerst een school op Curaçao, een middelbare school om precies te zijn. En dat komt omdat de kinderen, als ze naar de middelbare school gingen, meestal naar Nederland toe gingen. Maar dankzij de bezetting van Nederland door Duitsland kon dat niet. Konden ze niet meer naar Nederland en dus moest er een school opgericht worden. Dat werd de voorganger van het KAP, het Peter Stuyvesant College, en dat was de eerste middelbare school in Curaçao.